Hey Manon, goedemiddag. Je spreekt met Robert Kovacs vanaf mijn kantoor in Hendrik hier Ambacht. Ja, want jij zit in Groningen. Dus dat wordt niet samen een kopje koffie drinken. Dat is veel te ver weg. Ja, je weet het nooit. Manon, uiteraard ben ik jouw profiel tegengekomen op LinkedIn en onze post. En ja hoor. Ja, perfect. Ja, jij mij ook? Heel goed, heel goed. Is belangrijk, anders wordt het eenrichtingsverkeer. Nee, dat moeten we niet hebben, nee. Maar Manon, ik kwam jouw profiel tegen. Ik heb jou op onze post heb ik gezien. En dan is mijn taak om eventjes contact op te nemen met Manon om te kijken wat wij voor elkaar kunnen betekenen. Want ik weet, in jouw vakgebied, in jouw professie groeien de bomen tot aan de hemel. En mag ik uitleggen waarom ik de moeite heb genomen om met jou in contact te komen? Zeker, zeker. En dat... Jij slaat de spijker op zijn kop. Geweldig. Manon, mijn bedrijf, Winstgarantie, is gespecialiseerd in het werven van nieuwe klanten en het verhogen van verkoopresultaten voor diverse bedrijven en ondernemers op no-Q, no-pay basis. En mijn vraag aan jou is. Als ik jou een manier kan laten zien hoe jij nieuwe opdrachten, opdrachtgevers aan kunt trekken dankzij referenties van andere ondernemers, zou je daar dan 15 minuten van je tijd voor over hebben om hier serieus naar te kijken? Kijk. Ja. Klopt. Ja. Kijk. Kijk, dat klinkt positief. En ik weet, jouw tijd is kostbaar, de mijne ook. En daarom wil ik het heel short en simpel houden. Manon, om te beginnen wil ik eerst een belafspraak met je maken. Want ik ga je namelijk achter de schermen laten zien hoe je zoveel mogelijk opdrachten, cliënten, klanten en kopers kunt krijgen als je maar aan kan voor maar 3% van je omzet. En dit is vertrouwelijke informatie en je kunt die direct toepassen om meer verkoopomzet en winst te creëren met minder kosten. En mijn volgende vraag is, Manon, wanneer kan ik jouw volledige aandacht krijgen voor ongeveer 15 minuten? Niet nu, hè, want nu. Ja, vertel. Ja. Kijk, nou, dan passen we ons daar aan. En wat wou ik zeggen? En stel je voor dat daar iets fout gaat. Tenminste, er kan helemaal niks fout gaan, maar ja, dan plannen we toch een vervolgafspraak of wat dan ook. Dus daar hoef jij je helemaal geen zorgen om te maken. Dat gaat helemaal goed komen. Hoe zit jij bijvoorbeeld? Laat mij eens even kijken. Morgen is donderdag, hè? Morgen lukt mij niet meer. Maar bijvoorbeeld vrijdag lukt mij wel. Dat zou dan uitkomen. Vrijdag dan 1 uur, 1:30. Ligt hij dan te slapen? 1 uur doen? Nee, maakt niet uit.
1 uur? Wij zijn voor 1:30 klaar, 100%. En wij weten precies wat we aan elkaar hebben, Manon. Nee. Ja, dat mag. Mm-hmm. Nee. Nee, zo doe je toch geen zaken. Nee, zo doe ik geen zaken. Nee. Vrijdag is een informatief gesprek. Uiteraard ga ik aanvullende informatie met jou delen, zo direct. Of in de loop van de dag. Inclusief onze afspraakbevestiging. Dan zie jij wie ben ik, wat doen wij, waarom zijn wij beter dan alle anderen. Alle informatie die jij nodig hebt voor vrijdag ga ik met jou delen. Vrijdag duiken wij gezamenlijk gewoon aan de telefoon, zoals ik dat heet, achter de schermen. Dan deel ik met jou wat... interessante informatie, zodat jij zelf een intelligente keuze kunt maken. En vanuit daar gaan we kijken, hebben we een vervolgafspraak? Gaan we die kant op? Gaan we rechtsaf, linksaf, whatever? Snap je? Dus puur kennis maken. Hebben we een match? Super, dan hebben we een zakelijk huwelijk. Hebben we geen match? Dan gaan we kijken hoe kunnen we een match creëren. Alles moet naar wens zijn voor beide partijen. Want dan kun je pas wat voor elkaar betekenen. En niet eerder. Begrijp ik. Je slaat de spijker op zijn kop. Want zo sta ik er zelf ook in. Kijk. Begin is goed, hè? Ik ga... Ja. Perfect. Voor 8:00 vanavond heb jij in jouw inmail informatie van mij, inclusief onze afspraakbevestiging. Vrijdagmiddag 1:00 bel ik jou om jou beter te leren kennen en om jou te laten zien wat de mogelijkheden zijn voor ons beiden. Ja? Ik kijk er naar uit om je beter te leren kennen vrijdag. En ik wens je een fijne dag. Bedank alvast voor je vertrouwen en je tijd. Yo, groetjes. Dag Manon. Hoi.